Zalencentrum De Lanterne in Serhuisterveen is flink opknapt. Vorig jaar april is begonnen met de verbouwing. En dat wie wel nodig, want de laatste verbouwing wie in 1980. We zijn met de keuken begonnen. En we hadden na deze grote zaal gaan we helemaal stript. En de hal houden we erbij lutsen. En we gaan een zaal van de hal erbij halen. En die is erbij gaan. Dus de hal is wat groter geworden, wat roemer. Als binnenkomen ga je direct meer roemzicht. Het gebouw is ook een stuk duurzamer geworden. En ten eerste al na je zonnepanelen bijkwam. We zijn eigenlijk helemaal zelfredzaam nu. Het dak is helemaal geïsoleerd. We zijn dubbel glas hebben we hierin, dus we zijn eigenlijk echt wel in het investeren in het green. Dat we, alle verlichting hebben we de oude verlichting eruit kwam, dus overal naar je LED-verlichting in kwam. Dus als je bestuurbaar met Bluetooth, het is eigenlijk het nijste van het nijste wat je erin zit. De verbouwing waar het mij mogelijk maken troch staan 22 vrijwilligers. Die het onstuurd waren troch Gele Dijkstra. Hier is blijd dat het nou klaar is. Ja, lekker rustig. Ja, een droge tijd was. We hadden dat een inspanning kosten en ik wil holbrekkers. Maar nee, het is nou heerlijk dat het nou klaar is. Ja. Het is natuurlijk net al je precies wat ik het echt mooi vind, maar het is wel samen met mij en waar u toch gaat. En dat is goed slagen. Dat is, het is echt, ik zie steeds iets waar je mij in wat doet. Dat doet net in je man of een paar mensen, maar dat doe je mij in wat. De mensen die het uitvoeren, zijn menselijk belangrijker dan zelf die het uitdenken. Het gebouw waar symbolisch geopend troch wethouder Jouke Spoelstra. De Lanterne is de kleervaar om weer multifunctioneel te wezen. De grote zaal is beschikbaar voor muziekevenementen, maar onze grootste eerste activiteit is straks het stembureau. We hebben een grootste stembureau van 8 gasten en dan geven we dus eigenlijk los. Maar je kent dus van alles in het gebouw organiseren. We hebben beurzen gehad, we hebben vogeltentoonstellingen hebben we gehad, maar we hebben brulaften, familiefeesten, van alles hebben we hier. De combinatie met het kerken is hier ook uniek. We hebben een grote kerken achter zitten. Het zalencentrum jet er dan bij. Dus in de pauzes, ernaast zit, kan je dan in de lanterne hulpen worden. Dus we hebben vaak grote concerten met 800 man. En die komen dan naar hierheen om hun genot een hapje en een drankje. Het project is naar tevredenheid uitgevoerd. En dat jouwt een goed gevoel. Ja, trots dat we nu eindelijk los kennen en dat we hier zo'n mooi gebouw hebben in deze omgeving. En dat we hier een uniek gebouw hebben, denk ik, in Achtkastelen. Ik vind die bar achterin vind ik wel een plaats. Ja, dat vind ik wel een heel mooi ding. Maar ik vind het geheel zo mooi. Hè. De sfeer in de zaal. Hè. Dat moest eerst wel wat onder donkere plafond wennen. Maar ik vind het nou toch wel mooi. Het is wel, het jouwt wel een bepaalde warmte. Het heeft wel een uitstraling. En, ja, alles mij in waar dan zit ik. Ja, het is een mooie zaal.